Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Manje spelen de Leeuwters de thuiswedstrijd in FC Eindhoven. Maar in dit journaal zorgen we vast vooruit op de toekomst. Op het volgende seizoen. Hoe ziet de selectie er dan uit? Een man die er in elk geval bij is Alex Bangura. Deze week was duidelijk dat hij zijn contract verlengert met 2 jaar en nog een optie van nog een jaar. Ja, heel erg blij. Ik voel me goed. Ik heb het heel erg naar mijn zin. Dus nog lekker 2 jaar blijven knallen hier in Leeuwarden. Wat zijn jouw afwegingen geweest om hier langer te willen blijven? Ja, natuurlijk. Omdat ik hier zeg maar sowieso al langer speel. Ik ken de club. Ja, het is een leuk team, leuk staf. Ik denk dat ik me hier gewoon heel rustig kan doorontwikkelen. Puur omdat ik hier al lekker op mijn plek ben. Dus, en de manier van spelen, hoe we dat doen deze afgelopen 2 jaar, bevalt me nog. Ja, ik vind het fantastisch hoe hij zich heeft ontwikkeld. Want hij heeft namelijk ook nog een transitie gemaakt van aanvaller. Want hij is in principe als aanvaller binnengekomen. En met hem onderweg besproken van wellicht zou de backpositie veel beter tot je recht komen. Althans, als het gaat om groeimogelijkheden. Maar dat vond hij zelf ook heel erg. En in die zin dat hij daar 100% voor is gegaan. Helemaal van overtuigd. Ja, en dan laat hij dit zien. En, nou, ik vind het hartstikke leuk, natuurlijk voor de club, maar voor hem zelf. Ja, dat het een voorbeeld is van hoe je dus via een club als Cambuur een mooie springplank kan zijn naar de toekomst. Die jongens weten dat ik heb verlengd. Dus de trainer die zei het voor de training. En dan krijg je gewoon al die blije gezichten van die spelers. Dat is gewoon mooi. En natuurlijk, ja, als team, we willen gewoon lekker intact blijven. We hebben gewoon een heel mooi team. We hebben een hele brede selectie. Dus het liefst, als het aan mij ligt, blijft iedereen. Maar daar ga ik niet over. Maar goed, ze waren er wel blij mee, de spelers. Alex Bangura is net de enige. Deze week kwam direct de contractverlenging van reservekeeper Pieter Bos bij. Jeder verlengen onder andere Mitchell Paulussen. Beste supporters, ik heb zojuist voor 2 jaar bijgetekend. Ik hoop dat we er samen 2 succesvolle jaren van kunnen maken. En Robin Moulin haar een contract. Maar er binnen nog volle meer oor in de contracten. En daarvoor is dit een wichtige manne. Omdat er contracten aflopen, omdat er opties zijn die al dan niet gelicht moeten worden. En dat moet voor 1 april. Binnen dus drokke weken voor een technisch manager. Het is nooit rustig. Maar dit is extra druk toch? Zulke weken in oren na 1 april. Ja, je werkt er naartoe. Ik bedoel, wij zitten met elkaar daar wel over te praten. En half januari zit je al natuurlijk in de richting die we opgaan. Praat je daar met elkaar over. Dat hebben we, ik geloof een dag of 10 geleden wederom gedaan. Ja, en dan op een gegeven moment moet je ook de beslissingen en de knopen door gaan hakken. Je kan niet blijven talmen. Als we joggen naar de spelers met een contract dat na dit seizoen oorint, binnen dat de Zoon. Verdiegeners Doke Smit, Erik Schouten, David Sambisa en Sven Nieuwpoort. Midfielder Stanley Akkooi en onvallers Giovanni Korte en Giacinio Antonia. Jij noemt de namen en die zijn correct dat je die namen noemt. Alleen ik ga niet in op de details. We gaan met iedereen praten. En daar heeft ook iedereen recht op. En de duidelijkheid moet iedereen ook hebben. Hè? Want ook als het eindig is, dan hebben spelers ook een motivatie om natuurlijk met deze club het maximale eruit te halen en een andere toekomst in te gaan. Maar dat hoort bij het profvoetbal. Dan naar de spelers waarvan het contract na dit seizoen ek oorint, maar waar Cambuur een optie op had om die te verlengen. Dat geldt voor keeper Sonny Stevens, verdediger Kelvin McIntosh,
middenvelders Jamie Jacobs en Michael Breij en aanvallers Ragnar Orad Mangoen en Delano Ladan. Een optie wil zeggen dat hij vanuit clubshalve gelicht kan worden of niet. Alleen dat moet je voor 1 april kenbaar maken aan de speler. Daar zitten ook een aantal bij die automatisch geactiveerd wordt bij Eredivisie. En dus daar hoef je dan in principe niet veel aan te doen. Ja, dat geldt voor Sonny Stevens. Voor welke spelers geldt het dan nog meer dat bij promotie de optie automatisch licht wordt? Nou, daar ga ik dan weer niet op in. Maar bij Sonny was het al bekend en daar laten we het even bij. Dus, maar het is allemaal niet heel spannend, maar wij willen ook in dat opzicht waar dat niet het geval is, ook aan die spelers, snel duidelijkheid geven. Gaan we de optie lichten of gaan we uit elkaar? Een van de spelers met een optie in het contract is Jamie Jacobs. De middenvelder van Cambuur liet al 2 seizoenen zien dat er van weerde is voor de club. Hij zit nu op 8 goals en eindigen verliezen hier op 12 goals. We zitten nu 2 seizoenen en ik weet wat voor een mooie club het is. En ja, wat voor kwaliteit we in het team hebben. En mij lijkt dat een hartstikke mooie uitdaging om dat volgend jaar in de Eredivisie te kunnen gaan laten zien met dit team. Ik heb nog niks gehoord van de club richting om de optie te lichten. Dus ik wacht gewoon nog rustig 2 weken af en dan kijken we dan wel weer verder. Maar als wij promoveren staat er een optie in mijn contract voor een extra seizoen. Dus dat zou mooi zijn. Hoe zit het dan? Want 1 april is dan inderdaad formeel de datum dat je iets moet horen. Maar ja, als je een Eredivisie optie hebt, dat weet je natuurlijk op 1 april nog niet of jullie promoveren. Nee, maar ja, ik zeg de optie kan je dan alsnog lichten, toch? Dus nog 2 weekjes en dan weet ik dat ook. Maar laat ik zo zeggen, ik verwacht het wel. Dat besluit binnen er nog 2 spelers die het Cambuur op dit stuit hield van een orenclub. Verdierende Joris Kramer van AZ en topscorer Robert Muren van het Belgische Zulte Waregem. Gewoon wij zullen beide spelers waarom naar haar werkjouwen na dit seizoen, al is er een mogelijkheid voor Cambuur om ze dochs langer in Ljouwen te houden. Wij hebben met Robert de afspraak om einde van het seizoen met elkaar te gaan zitten. Bewust onder het einde van het seizoen? Ja, we hebben ook gezegd, het hebben we aan het begin van het seizoen met elkaar al afgesproken. We gaan aan het einde van het seizoen met elkaar zitten. En dan gaan we kijken, wat wil Robert, wat willen wij, waar vinden we elkaar. We zijn natuurlijk hartstikke tevreden over hem hoor. En dat is het absoluut niet, dus daar is geen twijfel in. Maar die afspraken hebben, hij wil zich gewoon volledig focussen op dit seizoen. En op de titel, of promoveren, als de titel niet lukt. Dus ja, daar wil hij het liefst ook geen afleiding hebben. Toen hebben we aan het begin van het seizoen gezegd, oké, dan gaan we dat aan het einde van het seizoen doen. Dus die afspraak die staat nog steeds. Wat betreft Joris Kramer, dat ligt op dit moment ook bij AZ meer. Omdat AZ daar loopt, waar wij over hebben gesproken, een optie op hem. Nou, die zullen daar eerst een antwoord op moeten geven, dus daar hebben we even geduld mee. Dus AZ kan eerst beslissen over wat zij met Kramer willen. Zij moeten een beslissing nemen. En dan eventueel kom je hem in beeld. En dan gaan wij kijken wat we al dan niet wat we gaan doen. Maar dan heb je ook nog, niet alleen wij, dan heb je ook nog de speler. En dus er zijn eigenlijk 3 partijen zijn hierbij betrokken. En dan is er ook nog het contract van Fugeboy Cels. Dat ik al rint na dit seizoen. Ik denk al, joh. Wat blijft die vraag? Die kon het ik zit weer aan de achterkant, hè? Ik zit weer aan de achterkant. First things first zitten ze dan, hè? Hoe komt dat? Wist er al meer over? We hebben een tijd geleden, ik denk een week of 6, hebben we met elkaar gesproken. Dan hebben we ook een goed gesprek met elkaar gehad. En eigenlijk vanuit dat gesprek verwacht ik op korte termijn wel duidelijkheid. Op zich is alles positief. Ik hoop in ieder geval dat we op korte termijn wel de duidelijkheid hebben, want dan kunnen we door. Dat was bij Cambuur bleven. De directie wil die langer bij Cambuur horen. Dus dat komt wel goed de komende weken. Ik ga uit van het goede altijd, ja. Dus, maar in ieder geval dat er duidelijkheid is op korte termijn. Want je moet door met elkaar. Want via dit Cambuurjournaal. Manje spelen de Ljouters dus in FC Eindhoven. Wat inhoudt dat wij de 10e weer binnen. Graag ontant.